Ik heb een pakketje binnengekregen. Kijk, we zijn natuurlijk in Flemmet Body. En wie is er ook? Hoor je het? Ja, ze ziet er heel apart. Oh, echt. Het is donderdag en in de laatste dag school en ik heb boodschappen gedaan en ik heb een nieuwe orchidee gehaald. Dat is deze. Ik vind hem echt heel mooi. Ik had een hele mooie orchidee op tafel staan en die deed het echt super goed. En ik was super trots op mezelf dat het me zo goed lukte om hem mooi te houden. En toen heeft Sarah mijn orchidee onbedoeld, maar wel verdronken. Ik doe vaak als je een glaasje water hebt, water over, doe ik dat bij plantjes. Beter voor het milieu, beter voor je energierekening. Maar Sarah had dus geen zin om de beker water leeg te drinken. En die had de hele beker leeg gegooid in de orchidee. Dus ik heb nog geprobeerd hem te redden. Maar echt, als je nu kijkt, het is gewoon klaar. Kijk maar, hij gaat helemaal weg. En gisteren werd hij nog niet zwart en nu vanochtend zag ik dat hij opeens zwart werd. Alleen toen moesten we weg. Dus ja, die is overleden. En ja, dan ga ik nu even zeggen en ga ik de nieuwe in. Ik vind het ook wel een heel leuk kleurtje. En dan weer snel de boodschappen opruimen. Oh, en dan even thee. Ik wil even echt thee. Ik heb een pakketje binnengekregen. Even kijken. Ik kan wel wat nieuwe shitjes gebruiken. Ik had er 2 voor 10. Deze is van Mango. Waar is dat ook hier? Even kijken. Dat is deze top. Ik weet niet of het een beetje goed te zien is. Met van die grote kanten poefmouwen. En er zit wel een ondertop in, omdat hij natuurlijk doorschijnt. Waardoor hij dus wel gekleed is. En ik heb deze, die is van Another Label. Dat is deze. Ribgebreide gestreepte top. Ik wilde even een paar shirtjes die zeg maar wat meer tussenweer waren. Dus dat is vooral deze. Die is zeg maar met, als het wat kouder is, maar niet truienweer, is die ook lekker. En ik vond die kleurtjes wel heel leuk. Roze of zo kan ik niet hebben, maar dit kan ik wel altijd aan. En dit is zo'n shirtje altijd goed. Ik ben ook nu wat zwaarder, maar met rib, dan lukt dat altijd wel. En deze vond ik ook gewoon leuk. Deze is ook wat steviger, dikker materiaal. Dus met van dat tussenweer wel perfect. Ik moet alleen even passen of die niet te kort is, want dat vind ik niet altijd mooi. Deze, dit is sowieso gewoon goed. Dus deze ga ik even opruimen. Ik mag Sarah weer uit school halen. En het is wel leuk, ik heb net een mini verrassingje voor haar afgesproken. En dat weet ze dus nog niet, dus ik ga even verrassen en blij maken. Ik ben weer met Sarah en het is zo leuk. Ik ga naar een verrassing en ik wil weten wat het is. Ja, Sarah weet dus nog niet waar we naartoe gaan. Maar die mag gaan raden. En als ze het goed raadt. Mama, wil je een hint geven dan? Nou, je kent de weg. Dat is de hint. Dus je kan het raden als we aan het rijden zijn. Ben ik al een keer geweest? Ja. Is het heel leuk? Ik hoop dat je het heel leuk vindt. Meestal vind je het daar wel heel leuk. Is het iets waar je kan klimmen? Het is niet waar... Nou, nee. Jij doet dat soms, maar dat is eigenlijk niet de bedoeling. Maar het is niet dat we naar iets als Monkey Town waar je toegang moet betalen. Mag je daar gelijk naar binnen? Nou ja, als de toegang open is, dan kan je gelijk naar binnen.
Soms moet je heel even wachten. Maar meestal kan je wel redelijk gelijk naar binnen. Met welke letter begint het? Dat ga ik niet zeggen, want dan raad je het gelijk. Nee, dat raad ik echt niet. En eigenlijk vind je het altijd wel leuk daar. Heel leuk. En ik hoop ook echt dat je heel blij bent. Maar ik ben gewoon mee dat het is. Ik vind het echt niet leuk. Nou, je vindt het vaak heel gezellig daar. Dus je gaat dat echt wel leuk vinden. Gaan we met nog meer mensen? We gaan niet met nog meer mensen heen. We gaan er samen naartoe. Kan je daar springen? Ja, je kan overal op de grond springen, dus je kan daar springen. Nee. Ja, jij bedoelt... Van trampolines. Nee. Nee, want dan moest je toegang doen. Weet je nog? Toegang betalen of kaartje kopen, en dat was niet. Weet je wat cool zou zijn? Nou. Als je op een klimmuur klimt, zonder iets vast te hebben, en dan zo'n salto naar achter doet en dan zo op de trampoline gaat springen. Wij zeggen, zoiets is het niet. Maar dat heb ik je net al verteld. Zoiets is het niet. Maar ik vertel dat het wel cool is. Ja, maar zoiets is het niet. Dus we gaan niet naar een dierentuin of een Jump XL of Monkey Town. Zo, dat soort dingen zijn het allemaal niet. Ja, dat soort dingen zijn het allemaal niet. Het is ook... Of de ballenbak? Nee, dat is net als... De ballenbak is net als Monkey Town. Dus dat wist je al dat het niet was. Dat is een andere naam, maar eigenlijk is het een beetje hetzelfde natuurlijk. Dat soort dingen zijn het niet. Daar moet je ook toegang betalen. Je bent hier heel, heel, heel vaak geweest. Ook toen ik klein was. Ook toen je klein was. Heel je leven al. Kan het ook over baby's? Ook toen je baby was. En je vindt het er altijd gezellig. Als we vlakbij... Zijn we al vlakbij? Ja, we zijn al halverwege. Maar ik vind het leuk dat je het de hele tijd niet vertelt. Ja, ik vind het wel leuk. Dan moet je ook maar eens tegen kunnen soms. Je vindt het hartstikke leuk. Nou, er is daar iets wat jij nog wilde doen. Wonen? Nee, want dan moet je weer toegang betalen. We gaan niet naar zoiets. Is het iets waar je sowieso geen pijn kan doen? Nou, jij kan je overal pijn doen, maar in principe doe jij je er geen pijn. En wat je daar gaat doen, dat is elke keer verschillend. Heeft het glijbanen? Nee. Ik vind glijbanen zo leuk. Ja, maar het is niet zoiets. Heeft het een soort klimrek? Nou, dat maak jij er zelf soms van, maar een dat een soort. Heeft... Nee. Is het een net waar je omhoog kan klimmen? Nee, dat soort dingen zijn het allemaal niet. Dat heb ik al verteld. We gaan niet naar een park of een speeltuin of een speelhal of iets. Dat is het allemaal niet. Het is iets heel anders. Kan je daar ook eten en drinken aanvragen? Nou, aanvragen wel. Meestal word je er aardig verwend. Waarom deze kant? Nou, omdat dit de weg ernaartoe is. Ik zeg, je kent de weg. Ik ken het eigenlijk niet meer. Jij kent deze weg. Waar gaan we dan altijd naartoe? Ballet. Nee. Ja, wel, daar gaan nee, we wel. Nee, dan zit ik in die baan. Niet in deze. Daar gaan we vaak in deze weg naar oma. Ja. Ja. Gaan we naar oma. Ja. 40 gaan zoeken. Waar is 4? Ik heb 44. Ja, je had hem ook. Moet je nog kijken? Goed kijken hoe die moet. Ja, nee, je hebt hem ook goed. Wat leuk. Het is wel echt een leuk poster. Hij is ontzettend leuk. Oh, oh. Als je heel voorzichtig eens teruggaat met de studeren, gaat de meeste... Ja, moet oma hem even goed plat houden voor je. Dat heb ik al. En we kunnen het toch samen doen? Oké, nou ga je te snel, schat. Daarom. Nee, dat deed de sticker zelf. Maar misschien moet je op de een of andere manier even wat dichterbij. Nou, als we het samen doen. Kijk, we zijn het knuffelen met Bodhi. En wie is er ook? Kitty! Ja. En die is lekker op zijn tegen. Kit is nog een beetje moe, die is net terug van vakantie. Ja. Ben je al thuis geweest? Ja. Oh, dat wel. Kijk. Hé. Hey. Hi. Kijk eens, hè, Bodhi. Kijk. Ja, Bodhi, kijk even uit dat je niet opeens van de bank afspringt. Oh, kun je. Oh, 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 oh. Nu schiet de telefoon van de bank af. Ew. Hij poepte bijna ook. Nee, joh.
klopt helemaal niet. Hallo, Bodhi. Hi, Bodhi op de vlog. Kikkeboe. Je Bodhi is niet bang, hoor. Hé, hey, nee, je moet niet aan mijn shirt knagen. Dat is niet, hè? Kijk nou. En Bodhi vindt het fijn. En Bodhi is nog heel erg aan het ontdekken. Oh, de camera maar iets verder van zijn hoofdje, want je zit nu wel heel erg in zijn gezichtje. Wat wil je allemaal doen? Hoor je het? Ja, ze zingt het volle woord. Oh, echt. Mijn wat kind. Zingt ze? Wat zingt ze? Ik heb geen idee, maar soms verzint ze ook hele eigen liedjes. Wij gaan weer Shit Happens spelen. Nou zeg, je moet gewoon die gebruikersmaat zien. Die spelregels. Snap je wat ik bedoel? Hij is echt zelf dat ook wel leuk aan het spel. Oeh, is dat ook eentje, joh? Ik weet niet of het is een voorbeeld. Nee, er zit een voorbeeld bij. Achter. Oeh, zijn we wel heel goed geschud, want... En we hadden het vorige keer 4. 3, om te beginnen. Oh, ik dacht dat is 4. Nee, 3. Hé, hey, toch? Dan ga ik twijfelen. Ik kon zweren bij 3. First, shuffle the deck and deal 3 cards to each player. Yeah. We don't care who deals. You are grown as adults, you decide. Ja. Lijkt een beetje zo tarot of zo. Ja. Oh, dat kunnen we ook doen. Trek 3 kaarten, dit wordt je lot. Oh. Moet je weg hier. Oh, eigenlijk als je iemand niet mag, moet je zeggen, ik heb tarot kaarten. Oh. Erg. Mag het verzinnen. Hier, tussen de 1 en de 26. Ja. Gaat lekker. Maar straks trek je ook gewoon 3 goeie voor diegene. Ja, dat, nou ja, alles is shit happens. Ik bedoel, dit is 1. Dus de 1 na laagste kaart. En dan zit je al 2 uur met de kabel. Ja. You go mute. Je kan niet meer praten. Je gaat stil. Worst case. Zo, dat vind ik echt wel erg. Ja, dus ik kan niet meer praten. Je kan nooit meer praten, iets zeggen, gelijk maken, niks. Ik wil zeggen... Ik vind het echt wel... Zo, je hebt hem nog ook. Kijk, 1 punt eronder. Oh! Smell like a fart for the rest of your life. Oh, dat vind ik echt wel erg. Ja, ik vind het ook echt wel... Ik ga echt hier. Gassie. Ja. Maar hoe verzin je dit? Ja, maar sommige... Kijk, ik had met... Dan ga ik niet eens op de camera zien. Dat zou ik je later nog. Maar hoe verzin je dit? Your favorite neighbor dies. Dat plaatje ook, hè. Tuinman staat zijn hele komeetspot op hem. Nou, ik vind het heel erg, maar... Er zijn ergere dingen. Je hebt geen favoriete buur. Ik denk hier. Ja. Ja. Oh. Oké. Ik trek kaarten. Non-consensual bear sex while caught in a bear trap. Kijk, ik moest me dus even... Dus wordt door een beer verkracht? Ja, nou ja, seks zonder toestemming met een beer. Terwijl je vastzit in een berenklem. Dus ik heb seks met een beer. Je wordt verkracht door een beer terwijl je in een berenklem vastzit. Okay, ja, echt, wie dit verzint? Nou, dat is echt erg. Want ik weet niet hoe groot ze geschapen zijn, maar volgens mij zijn ze echt groot geschapen. Dat doet pijn, maar scheur volgens mij helemaal door. Ik heb echt geen idee. Ik denk dat het... hier tussen zit. Nee. Hij ja? De ergste 99. Wow. Ja, maar weet jij, je hebt het alleen daar. Je had het nog niet eens over die berenklem. Dat is zo'n groot rond ding met zo'n haken die waar jij in vast zit. Ja. Zo. Oeh, dat is echt erg. Erg. Ik heb het spel vaak gespeeld, maar ik denk, ah, dat valt wel mee, jongen. Ik raak het eraan gewend. Coworker steals your lunch. Ja, is niet zo erg hier. Ja, die was makkelijk. Ja, dat hoe je... Is ook, ik vind niet, het is niet tof, want als het lekker eten is, dan ben ik echt boos. Oh,
Wipe your ass with poison ivy. 69,96. Nee. Nee, dan is die lager. Hier. Zo, nou, hey, serieus? Ik vind het echt wel erg. Ja, ik ook. Kitty's huis, die viel echt om, want die kwam eigenlijk... Wacht, mijn scherm is weer te donker. En dit is beter. Maar die kwam eigenlijk vanuit de vakantie gelijk door. Dus het was daar laat geworden, toen gelijk vliegen. En ze had even de spullen thuis afgegooid, gedoucht, omgekleed en toen hierin gekomen. Maar die zat in te storten. Ik zeg ook, anders kom je daar ook niet meer veilig thuis. Oh nee, ik denk even Kitty de jas laten liggen, maar ze heeft gewoon de jas op de bank gegooid. En Marco was even de deur uit, maar ik wil eigenlijk die film afkijken waar we 2 dagen geleden aan begonnen waren. Maar dan moet hij wel zo thuis komen, anders heeft het geen zin meer. Nee, dat gaat hem denk ik niet meer worden. En ik ben nu niks aan het kijken, dus ik moet even iets gaan zoeken dan als ik nog iets wil kijken. Gisteren had ik niet meer geëdit, dus dat heb ik net op een vlog geëdit. Ik moet er nog heen, maar ik heb heel even geen zin. Dus ja, heel boeiend verhaal weer. En nu ga ik gewoon voor de allerlaatste keer dit schooljaar een pakje een beker doen. Want morgen is het gewoon schoolvakantie daarna. Echt, het voelt wel heel raar, omdat normaal hebben we natuurlijk heel veel plannen. En dat hebben we dit jaar niet, maar... Toch even sowieso 6 weken niet vroeg opstaan. Daar kijk ik zo verschrikkelijk naar uit. Echt heel fijn vind ik dat. Nu ga ik lekker mijn bedje in. Morgen laat ik weer opstaan. Oh. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik natuurlijk even op abonneren hieronder. Dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!